Dame een Coca-Cola kan 100 piepert, ahora! Als ik bij ons pap en z'n man ben, is het wel meer. Dan praat ik wel meer zo, weet je niet. Dus dit is allemaal nep, want ik zit nu in het allervetste moment van mijn leven. Ik ben wel vastgelopen op een gegeven moment. Dat ik gewoon dat ik ook nergens... Uiteindelijk had ik nergens meer lol in. Hoeveel energie ik ook gaf aan dingen, ik kreeg geen energie meer uit terug. Ik had wel een friend with benefits. Die term was er denk ik nog niet, nee. En niet alleen versieren, maar überhaupt contact maken begint met luisteren. A friend with benefits is zo'n verschrikkelijke term. Poen, plezier, prestige. Ik vind het soms moeilijk om andere mensen lastig te vallen met mijn gezeik. Ik voel me wel verantwoordelijk voor dat het dan leuk is. Mm-hmm. Hoe ga je dit mij naar huis nemen dan? Ja, gewoon lopen. Het is wel een kenkereind, hè, naar België. Misschien had ik met dat hele kleine mollige minderwaardigheidscomplex van me helemaal niet turbo erop gezet. Maar ik kan wel dus geïntimideerd raken door mensen die dit hebben. Art, ik heb gelezen dat jij ooit in Spanje hebt gewoond en gewerkt. Mm-hmm. Wat heb je daar gedaan? Ik ging daarheen omdat ik dacht correspondent te kunnen worden. Maar ik eindigde in een café waarbij Spanjaarden dan naar me stonden te roepen. Dame un Coca-Cola con 100 piepert ahora! Nee! Ja, zo. Ik wilde jou Spaans laten praten, maar dat heb je al gedaan. Wat zei je net? Geef me een 100 pipers met Coca-Cola. Maar Spanjaarden zijn die zijn sowieso directer dan wij Nederlands. Maar in de horeca helemaal. Dus echt, daarmee betekent geef me. Dus bijvoorbeeld, pon me un cerveza. En dat is geef bier. Maar die toon. Dus in het begin stond ik daar echt in de kroeg helemaal te stressen. En ik dacht, wat gebeurt hier? Heb je dat temperament een beetje meegenomen? Ik had het al, maar het is daar niet minder geworden. Nee? Kan jij even in het Spaans, dit is een beetje de intro, kan zeggen waar je bent, hoe het eruit ziet en wat we gaan doen? Sí, ahora estamos aquí con Gwen van Porten y su podcast que se llama Relativeren. No sé cómo se llama en español, pero ahí está Gwen van Porten! Zei je, ik zit in een donker stinkhok met Gwen. Precies en dat. We gaan een podcast opnemen. Oké, is goed. Hallo allemaal, Gwen van Porten hier. Leuk dat je luistert naar Met z'n allen de podcast. Deze podcast is voor iedereen en met iedereen. Live vanuit Café Ruk en Pluk in Amsterdam behandel ik vragen van luisteraars en kunnen jullie live inbellen om mee advies te geven. Want samen is beter dan alleen. Iedere week schuift iemand aan om zijn of haar wijsheden te delen. En deze week is dat... Hij behaalde zijn VWO-diploma in Eindhoven en dacht daarna dat een opleiding bedrijfskunde een logische volgende stap zou zijn. Dat liep even anders en hij startte met de Academie voor de Journalistiek in Tilburg. Gelukkig voor ons, want ik weet niet waar ik moet beginnen met de oneindig lange lijst van alle programma's die hij heeft gedaan. Van Fort Boyard tot Peking Express, van Wie is de Mol tot De Zomer met Art. Hij presenteert De Sterren van de Hemel en is ondertussen ook nog eens vader geworden van de tweeling. Heel af en toe wordt hij aangezien voor Waldemar Torenstra, maar ik weet heel goed wie er tegenover me zit. Het is Art the Legend Royakkers! Hey, hallo! Hoe gaat het? Nou, na deze aankondiging gaat het wel heel goed. Ja, weet je, ik zat dit voor te bereiden. Nou. En ik zei het ook al tegen iedereen die hier is. Ik heb jou gewoon heel hoog zitten, dus ik ga niet laag insteken. Ik zeg ook altijd achter jouw rug omdat je een legend bent, dus dan moet ik het ook gewoon in je gezicht gaan doen. Ik voel me vereerd. Maar hoe gaat het? Ja, nou, ik ben dus er nog aan het bijkomen voor die intro. Maar verder gaat het wel goed. Ik heb, als je het zo opnoemt, is het wel veel inderdaad. Maar ik heb het nooit zo door. Het is nog niet eens alles, joh. Ik zat op Wikipedia naar die lijst te kijken. Ja. Dat is niet normaal. Nee, hè? Nee, maar wel heel vet. Ja, ja. En nu meer thuis dan aan het werk, denk ik. Ja, ik was aan het filmen voor een programma waar ik mee bezig was. Voor RTL 4. Iedereen had het erover. Reportageprogramma. In Brabant. Net voor het hele gebeuren zo... Ja. Begon. Maar in Brabant liepen ze natuurlijk voor qua corona. Dus daar werd onze draaidag halverwege stopgezet. Omdat mensen begonnen af te zeggen. En dat was ook meteen half maart. En sindsdien ligt het qua draaien behoorlijk stil. Maar je bent wel zelf bezig gebleven, hè? Ja, ik heb, wij zijn collega's. Ja. Dit ziet er al, ik werd gewoon wel weggeblazen door wat je hier aan het doen bent. Ik maak het heel simpel. Ik klets met mensen via Skype en zet het dan op Instagram... En het ziet er allemaal heel crappy uit. Totaal niet zo professioneel als dit. Gast, heb je die vlaggen en die kast achter je gezien? Dit heb je bij mij gezien? Ik heb één lampje gekocht, zo'n soort ringlight. Nee, maar het is niet minder impact en waarschijnlijk veel meer inhoud met al die journalistieke achtergrond die jij hebt. Nou, dat weet ik niet. Want jij doet met z'n allen. Ja, dat is waar. Daar gaan zo meteen mensen in bellen. Mm-hmm. Ik weet nog waar wij elkaar van kennen. Weet jij ook waar wij elkaar van kennen? Nou ja, we hebben samengewerkt bij Zoom met Art, maar daarvoor kennen we elkaar. Oh. Ja, want jij hebt mij gevraagd daarvoor. Ja. En daar was ik weet nog, vorige lente, dat ik werd gebeld door mijn management. Die zeiden, we zijn gebeld door RTL.
En Art Rooijakkers, die wil dat jij komt helpen met zijn programma. Ja. Items maken. Ik dacht echt, what the fuck gebeurt hier? Wil Art Rooijakkers met mij samenwerken? De legend. Ja, de legend. Ja. Ja, maar jij wilde heel graag met mij samenwerken. Ik weet nog dat we elkaar bij... Nou, dat is oprecht een van de leukste programma's waar ik ooit aan mee heb gedaan. Ja. Holland-België. Oh dus... ja, daar deed je mee. Dat klopt. Maar dat was een feestje, dat programma. Ja, maar dat was wel ook wel wennen voor mij, om eerlijk te zijn. En waarom dan? Nou, omdat ik was toen net overgestapt van Avro Tros naar RTL. En bij Wie is de Mol was natuurlijk de sport wat ik presenteerde... om mijn gezicht zo uitgestreken mogelijk te houden. Dat bewoog ik hooguit één wenkbrauw. Ja. Dat was het. En Holland-België is, voor degenen die het niet gezien hebben... is een studioprogramma met heel veel publiek. En heel veel Belgen. Heel veel Belgen, helemaal uitgedost. En muziek en gedoe en gezelligheid. Het is een feest. Ja. Heel veel slingers hangen daar. Ja. Dus dat was wel, nou, dat is wel een overgang, zeg maar, van die hele serene, rustige wereld van Wie is de Mol? Ja. Maar nee, weet je al dat. En lukte dat dan? Of nou, in het begin, ik weet niet eens of jij in een van de eerste afleveringen zat, maar ik moest in het begin echt wennen. Ja? Ja. Oh, zo voelde maar, dat niet? Nou, ik stond naast een Vlaamse collega en Jonas en die had het al een seizoen gepresenteerd met Wendy van Dijk. Dus die heeft me wel een beetje doorheen gesleurd, omdat ik weet nog dat ik naarmate... Dat duurde best wel lang, dat programma ook qua opnames. Ja. Dus ik weet nog dat ik naarmate het langer duurde... ook een beetje dit deed en wat stiller werd. Dat hij zei, wakker blijven. Wakker blijven. Ik weet nog dat het met... ik ken twee Belgen. Ja. Zo uit Samson mijn hoofd. Nee, ja, oké, vier. Ja. Megatobi. Ja. En die Koen. En Koen. Ja, dat was jouw crush. Dude, je had me Megatobi en Koen van Clouseau in dat team gezet. Ja, de ene was teamleider. Dus ja. Ik dacht echt, dit is helemaal een feestje. Maar ik merkte wel dat de humor... Ik zat met Martijn Koning. Mm. En was het Ruben Nicolai? Mm-hmm. En die zijn natuurlijk snoerhard. Ja. Dat, en de Belgen zijn gewoon... Ja, die moesten daar ook wel een beetje... Die schrokken er ook wel van, hè? Ik denk, ik heb dadelijk gewoon iemand die met een sleutel bij mijn auto... Misschien komt het omdat jij en ik... Wij komen natuurlijk uit dezelfde provincie, Brabant. Ja. Ik zit er voor mijn gevoel sowieso altijd een beetje tussen. Tussen dat bescheidene van de Belgen. Ja. En dat wat, nou ja, dat wat je van Martijn en Ruben... Dat meer wat je outgoing, dat de Hollanders. Ja. Zoals Belgen, Nederlanders zien... Ja. Wij zijn natuurlijk in de ogen van mensen uit de Randstad zijn Brabanders, niet echte Hollanders. En nee. In de ogen van Belgen, het zit een beetje tussenin. Ja, maar en dat merk ik ook op mezelf dan als ik daar zo sta. Ja, dat snap ik wel. Maar dat is dan toch een beetje schijn. Want wij kunnen ook allebei wel een grote bek hebben. Mm-hmm. Waar Belgen dan weer heel erg van schrikken. Ja. Toch? Ja, want wij het lijkt dan misschien door ons accent. Ja. Dat accent heb jij altijd wel. Ik weet dus dat even niet zo goed, want ik ben Brabander. Ik hoor niet precies hoe jouw accent is. Ik hoor niet precies. Maar jij weet van jouw accent. Ik hoor dus niet precies. Ik hoor niet precies hoe jouw accent. Ja. Maar ja, dat is dus ook. Ga heel plat te lullen. Ja. Maar jouw accent is er toch? Jawel. Nou, en als ik naar mijn ouders toe ga, dan en nu ik met jou praat, wordt het ook meer. Maar in de programma's niet. Ja, ik weet niet. Ik heb volgens mij. Ik beweeg toch een beetje mee in mijn omgeving, merk ik. Dus, ik weet. Ik hoor het weer. Art heeft normaal op de televisie heeft geen accent. Nee, je hebt geen accent in je programma's. Nee? Je hoort er altijd wel een beetje doorheen sluimen, volgens mij. Maar als ik bij Spap en Sman ben, is het wel meer. Dan praat ik wel meer zo, weet je niet. Maar moest dat eruit? Oh, kutje. Nee, als je zo gaat praten, gaat het helemaal. Dat is nu plat uus. Is dat? Oh, leuk. Nee, dat hoeft er niet uit. Nee, maar het was wel... In een lang verleden werkte ik als verslaggever bij Nova, de voorloper van Nieuwsuur. En toevallig liet laatst zag ik een oude reportage terug. Dan kwam ik niet in beeld, maar dan sprak ik die in. En dan was mijn G echt nog wel ronder en zachter. Ja. Dus het is toch ook... Ik ben gewoon in een heleboel opzichten harder geworden door mijn verblijf hier in... In Hilversum en Amsterdam en omstreken. Ik weet nog dat toen ik de eerste keer in Amsterdam kwam wonen... toen had ik een anti-kraakpand tegenover het Scheepvaartmuseum. Ja. En dat was een hele grote kamer, maar ik had helemaal geen spullen. Ja. Want ik kwam vers uit Tilburg, kwam ik hier wonen. Ik had niks. Ja. Dus dacht, hoe moet ik dat nou vullen? En toen ging ik naar de bloemenmarkt in het centrum van Amsterdam. Daar kon je toen nog bloemen kopen en planten. Dacht, toen ga ik, net zoals een groot ding achter jou, ga ik van die planten kopen. Want dan vult dat de kamer een beetje. Dus ik kwam daar en toen... Dus ik kocht allemaal planten en varens en shit en weet ik wat. En toen zei zo'n Amsterdamse verkoper... Nu is het alleen maar toeristen shit. Yeah. En die stonden toen... Hoe ga je dit mee naar huis nemen dan? Toen zei ik... Nou, gewoon lopen. Toen zei ik, dat is wel een kenkereind, hè, naar België. Toen dacht ik, oh ja, zo is het hier.
Zo gaat het hier in het Westen. Maar zo is het leven hier wel. Ja. Het, soms zeggen mensen tegen mij, nou, ik kan helemaal niet horen dat je uit Brabant komt. Nou, dat kan ik me niet voorstellen. Maar soms hoef ik maar adem te halen in de taxi. Gewoon instappen. Nou, jij komt hier niet vandaan, hè? Nee. Ik woon hier al 10 jaar. Ja, want wanneer, nou, dat is ook zoiets. Wanneer ben je dan Amsterdammer? Nou, ik vind dus altijd, ik kan eindelijk dit verhaal vertellen. Okay, nou, mijn opa en oma zijn Amsterdammers uit de Spaandammerbuurt. Ooit naar Brabant verhuisd. Daar is mijn vader geboren en die heeft mijn moeder leren kennen. Ja. Dus ik heb een Brabantse familie. Dus ik ken het hier van toen ik klein was. Dat accent gaat nooit weg bij mij. Nee. En dat wil ik ook niet. Nee. Het kan niet. Nee. Mensen doen wel, vragen wel, maar hoe... Hoe heb jij dat accent nog? Waarom dan? Maar het past bij mij en het is echt mijn identiteit. Ja. Maar ik denk, zolang ik dat accent heb, dat een hele hoop Amsterdammers toch niet mij Amsterdammer vinden. Nee, dat denk ik dus ook. Ik vind wat dat betreft in ja, ik weet niet. Maar andersom is het natuurlijk ook zo. Ik weet dat ik heb ooit bij de krant in Limburg, Dagblad de Limburg, liep ik stage. En toen werd ik daar naar een voor mijn eerste verhaal aan bakker gestuurd die dan 180 jaar in het vak zat, weet je wel, zo'n verhaal. En toen kwam ik daar binnen en toen het eerste zei, kunnen ze ook Limburgs kallen? Nee, toen werd ik ook weggestuurd. Dus het, is natuurlijk ook, het heeft natuurlijk iets met trots te maken. Ja, dat geloof ik ook wel. Dat geloof ik ook wel. Het lieve dan, het lieve dat Brabanders dan toch vaak wat meer hebben. Heb je dat meegenomen? Zie je dat Brabanders liever zijn, ja? Zeker, zachter. Echt? Zeker. Hé, ik ging van Uden naar Den Haag. Ja. Dat was gewoon een cultuurshock qua grote bek en mentaliteit. En ben je misschien een paar kilo aangekomen zonder blikken of blozen? En ik Mensen zijn directer, denk ik. Directer, maar grote bek. Maar ik denk wel dat het een deels van de Brabantse gezelligheid ook de zachtheid is. Ja. Denk ik. Jij wel, jij wel. Maar vind je niet? Ja. Ik vind dat directer, dat waardeer ik wel echt. Ik vind in... Ja, ik probeer niet te vertalen, maar als je zo in Brabant... mijn vriendin komt uit Zeeland. Dus als ik die in het begin, als die dan wel eens meekwam en dan of er was gekookt of weet ik wat. En dan, en is het lekker of zo? Als het en mijn moeder zei, nee, ja, het is wel... Dan wist ik al genoeg. Ja. En dan zei mijn moeder uiteindelijk, nee, ja, het is wel... Ja, ik weet niet. Ja, nee, ik vind het wel. Het is wel lekker. En dan was mijn vriendin bij wijze van spreken trots, terwijl ik al wist dat ze vindt het niet te pruimen. Ja, het is iets apart. Het is wel apart. Maar ik moet wel eerlijk zeggen, ik heb natuurlijk met jou samengewerkt voor de zomer met Art. En ik heb ook jou gezien op momenten dat nu echt wel spannend was. Ja. Voordat je de eerste live ging. Ja. En jij bewoog met zoveel liefde nog tussen alle mensen. Terwijl het gewoon wel echt was. Shit nog niet geregeld. Net voordat je live ging. Ik vond het heel leuk om zo goed van achter de schermen gewoon te kijken hoe dat dan gaat. Vooral de lancering van zo'n talkshow. Ja. En daarin had jij nog steeds zoveel respect voor de mensen om je heen. Ook terwijl sommige mensen gewoon echt een klein beetje misschien opgefokt hadden. Een klein beetje. Mm-hmm. Toen dacht ik, is dat dan het Brabantse? Of is dat gewoon... Ja, dat weet ik niet. Schiet jij wel eens uit je slof? Zeker wel, ja. Ja? Ja, nee, want ik ben ongeduldig. Dus daardoor schiet ik uit mijn slof. En ik kan wel boos worden. Maar op zo'n moment, ik voel me wel... Ik weet niet of het lief is, maar ik voel me verantwoordelijk. Dus ik kan me dat moment bijvoorbeeld nog goed herinneren. Dat klopte best wel veel nog niet voor de eerste aflevering van Zomer met Art. En we moesten daar beginnen, maar dan zat er wel een studio met publiek. Tering. Die spanning daar. Ik heb zelden zoiets spannends gevoeld. Ja, maar dan ga ik niet daar waar al die mensen bij zijn lopen schreeuwen. Nee, maar wel achter die deur boven. Ja. Jij ging, er was dan zo'n deur en dan kwam zo'n hele delegatie van RTL. Oh, en die gingen dan allemaal naar boven zo. Ja. En dan echt alsof je soort van, nou, er kwamen echt mensen voorbij. Iedereen hield bijna adem in. En dan gingen jullie allemaal achter zo'n deur. En toen dacht ik, wat gebeurt daar nu? Nou, daar werd dan tot op het bot geëvalueerd. Ja. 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 Vet wel. Nou. Ja, nou, ik vond, voor jou misschien iets minder. Ja. Ja, het was wel vet. Vond ik heel mooi om van dichtbij te zien. Ook gewoon dat er echt vet veel mensen zijn die onder druk, of je nou dit werk doet of daarbuiten, gewoon compleet uit hun naad gaan en niet meer aan andere mensen denken. Ja. En vooral ook als je zoiets draagt en het gaat niet goed aan de achterkant, dat je dan toch wel, dat je dan die zelfbeheersing had. Ik vind dat heel... Ik probeer dat ook wel. Omdat je staat toch in zekere zin op een podium. Of je nou voor deze camera staat of bij zo'n talkshow, of als je op een podium iets staat te presenteren. Uiteindelijk, als presentator ben jij het gezicht van
of de gastheer of gastvrouw. Ja. Dus als er iets misgaat, ik vind dat je daar het publiek niet mee lastig moet vallen. Nee, dat maar buiten daar word je nou, dat is nou jouw baantje. Ja, dat is wel waar. Weg te houden. We gaan een spelletje spelen. Ja. Ik heb jou een naam gegoogeld. En dan vult Google het aan of zo? Ja, met de meest gezochte zoektermen. Ja. Okay, ja. Ik ben benieuwd of jij er een aantal kan raden. Je mag 5 keer raden. Okay. 3, 2, 1. Art Rooijakkers. Leeftijd. Nee. Dochters. Ja. Brabant. Nee. Programma. Nee. Waldemar Toorsta. Nee. Nog één keer. Ik veel. Nee. Ik vind die heel streng doet nu. Ja, ja, die stonden er niet. Wat staat er wel een? Art Rooijakkers. Vrouw. Wie is de mol? Tweeling. Kind. Lengte. BNR. Instagram. Wie is de mol kandidaat? Over de vloer. Wie is de mol deelnemer? Ja. Was jij deelnemer? Ja, man. Het jaar voordat ik ging presenteren. Waarom vindt iedereen dat zo? Waarom googelt iedereen dat? Dat weet ik niet. Oké. Okay. Ja, omdat het al lang geleden is. Het is 10 jaar geleden nu. Oké, okay, ja. Dit is niet zo juicy. Want soms staat er wel iets tussen dat je denkt, ik wil daar meer over weten. Maar dit is niet roddelmateriaal. Nee. Niks geks. Nee. Val jij vaak ten prooi van aan de roddelpers? Weet ik niet. Nee? Nee. Hou jij niks daarvan bij? Nee. Maar dan moet je wel een soort van filter op je zetten. Trouwens, ik heb het ook niet kunnen vinden. Oh, nou, dan zal het niet zo zijn. Maar dat is bewust iets waar jij niet... Nee, niet bewust, maar het zit niet in mijn... Nee, ik krijg het niet mee. Dus ik weet het niet. Misschien, ik krijg het niet mee, dus misschien is het er niet. Maar of het is er wel en ik krijg het niet mee, dat kan. Maar je bent wel op internet, dus als het er is, dan vindt het jou misschien wel. Ja, maar ik heb bijvoorbeeld geen... Ik ken mijn collega's, misschien heb jij dat ook, die zo'n Google search op een naam hebben. Jij weet dat ik dat heb, want ik heb jouw laatste berichtje gestuurd. Dat nee, ik had dat niet. Maar toen, naar aanleiding dat ik te gast was bij jou, toen gingen iedereen toch dingen... Was er had je toen een Google search? Nee, toen had ik gewoon zelf gedaan. Oh, ja, nee, maar er zijn toch mensen die het automatisch hebben? Nee, ik wou helemaal gek worden dan. Ja. Ja, ik zou helemaal gek worden. Maar dat, dus, ja, nee. Nee, oké. Okay. Niet juicy. Ik heb gelezen dat jij je in Hilversum soms nog wel echt een manneke uit Geldrop... Ja, vindt. Ja, ja, maar dat is eigenlijk waar we het net over hadden. Het is een beetje zo, misschien wat we bij Holland-België bespreken. Je hebt gewoon, ik vind dat je ik ben een beetje aan het hakkelen omdat ik het goed probeer te verwoorden. Er zijn mensen die geboren lijken voor de spotlights. Ja. Weet je wel, die als er vroeger een musical gedaan moest worden op de kleuterschool, dan hadden zij de hoofdrol. Ja. Ik was in die musical een boom. Snap je? Dus dat is het verschil. Dus er zijn gewoon, daar zit een verschil in. Ik ben ooit als maker begonnen achter de schermen. En ben op de een of andere manier via een soort kronkelig pad ben ik voor de camera beland. Maar ik kan wel dus geïntimideerd raken door mensen die dit hebben. Wat voor mensen dan? Nou, echte artiesten. Mensen die gewoon... Noem ze naam. Noem ze naam dat je denkt als die binnenkomt. Nederlanders of buitenlanders? Nederlanders. Dat is geen artiest. Maar bijvoorbeeld bij Jeroen Pauw. Dat vind ik wel. Daar komt zo, wel. Ja. Daar komt, als je kom eens binnen. Ja. Martijn Krabbé. Ja. Want die vult gewoon in zijn eentje. Er is dan een studio die heel best wel vol met publiek zit. Maar heel groot is. En die vult hij gewoon door die microfoon te pakken. En dan This is the Voice te zeggen. Op zo'n manier dat ik dan... Ja, vind ik ongeëvenaard. En als je dan met hem praat... Is dat wel? Jawel. Maar is dat heel ontspannen? Kan je gewoon wel met dat soort mensen die je zo hoog hebt zitten, gewoon heel ontspannen een gesprek voeren? Jawel. Ja? Ja, dat kan wel. Ik ben niet snel starstruck. Nee. Want bijvoorbeeld Paul de Leeuw vind ik ook zo iemand. Die kan in zijn eentje een hele studio betoveren. Er zitten allemaal mensen en dan hij komt binnen. Ja. Dat is ook een verschil volgens mij. Weet je, Paul de Leeuw die komt binnen en die bepaalt de temperatuur van een ruimte. Zo. En ik denk dat ik, misschien is het ook mijn karakter of journalistieke opleiding of wat dan ook. Ik voel meer wat de temperatuur is en ga daarin mee. Ja. Klinkt het vaag? Nee, dat is goed. Dus ik voel ook een beetje, pas me aan de omgeving. Terwijl, ik denk dat ik dat bedoel met Manneke uit Geldrop. Want er zijn dus mensen die, die kunnen gewoon, die pakken het gewoon. Weet je wel, die waren ze spotlight en hup. En je gaat mee in hun vibe. Ja, snap ik. Wij gaan advies geven. Wij gaan advies geven. Weet je wat we precies gaan doen? We gaan advies geven. Ja, maar weet je ook hoe we dat doen? Ja. Ik ga dat gewoon even helemaal uitleggen. Okay. Mensen hebben anoniem vragen ingestuurd. Mm-hmm. En ik wil iedereen daar heel erg voor bedanken. Want alle luisteraars sturen steeds meer open, kwetsbare verhalen. Die ga ik anoniem voorlezen. Mm-hmm. En daarna gaan wij een beetje uit onze eigen ervaringen putten. Een beetje over lullen. Ja. En uiteindelijk advies geven. Dan start ik dit muziekje in. Ja. En dan kunnen we dat lekker vol lullen. Ja. De allereerste.
Zal ik gewoon beginnen? Doe maar. Welke ga ik doen? Dit muziekje. Hey Gwen, wat een heerlijke podcast. Ik luister, maar ik dacht, ik kan natuurlijk ook gewoon iets vragen. Ik heb een hele fijne baan, fijn appartement en een leuke hond. Maar ik betrap mezelf erop dat ik me heel vaak vergelijk met anderen en dat roept dan weer een gevoel van onrust op. En daar baal ik van. De vraag, hoe kan ik blij blijven met mijn eigen leven en mezelf minder vergelijken met anderen? Nou, wat vet dat iemand mij zo'n vraag stuurt voor die podcast. Heel mooi verwoord. En dan vertrouwen ze ook veel toe. Ja, maar het is natuurlijk wel anoniem, dus niet echt iets te verliezen. Nee, maar ik vind het wel lief van je moeder. Nou, maar is dit herkenbaar voor jou? Het vergelijken met anderen. Nou ja, dat levert vrij weinig op natuurlijk. Maar... Ja, dit is heel menselijk. Iedereen doet dat volgens mij. Ja. De oude, weet je, de buurman heeft een nieuwe auto, dan wil jij er ook heen. Dat idee, toch? Ja, maar ook met social media. Iedereen... Ja, dat je dat naar de ander zit te loeren. Van... Ja, jezelf met anderen vergelijken. Maar in jouw geval, en in mijn geval... Ja. Alles wat onze collega's doen of mensen die direct in je vakgebied zitten... Dat zit in je neus, dat zit in je gezicht. Ja. Het is heel makkelijk om jezelf daarmee te vergelijken. Ja. Doe je dat wel eens? Nee, eigenlijk. Ja, ongetwijfeld wel, maar niet op een manier dat het me dwars zit. Nooit gedaan ook? Natuurlijk wel. Jawel. En hoe leer je dat dan af? Eigenlijk gaat het erom dat je realiseert wat je... Volgens mij begint en eindigt het met dat je realiseert wat je hebt. Ja. Ik bedoel, wij zijn alleen al de feit... En dat geldt ook voor je anonieme luisteraar. Het feit, alles wat ze opnoemde, is al echt ongelooflijk fijn en bevoorrecht. Hè? Ja. Natuurlijk, er zullen altijd mensen zijn... Die het in jouw ogen misschien beter voor elkaar hebben of fijner hebben. Tegelijkertijd klopt het heel vaak niet. Want ja, dat zei mijn oma al, ieder huisje heeft zijn kruisje. Ja. Maar dan nog, als je luistert wat zij allemaal heeft, dan zit er echt... Heel veel mensen zouden daar al voor tekenen, joh. Mm-hmm. Dus het is ook dat vergelijken, het ligt er ook maar aan met wie je dat doet. Ja. Natuurlijk. Je kan ook kijken naar mensen die het in jouw ogen minder goed voor elkaar hebben. Ja, absoluut. Is heel onaardig misschien, maar dat helpt wel. Ja, dat snap ik wel. Ik merkte wel met social media dat ik op een gegeven moment... ik was voor werk in Amerika en toen was ik in de buurt van New York. En ik was daar nog nooit geweest, dus 2 jaar geleden. En toen kreeg ik ook nog een ticket naar New York. Dus toen was ik daar alleen. S'avonds laat kwam ik aan op Times Square. En toen had ik gewoon een teringdikke suite op Times Square voor mezelf geboekt. Ja. In een opwelling. Ik denk dat het de jetlag was. Ik vanuit Atlanta. Nou, ik kwam daar en het was echt... met open bek stond ik daar zo naar Times Square te kijken en zo. En toen dus heb je ook je telefoon. En toen betrapte ik mezelf er dus op dat ik een andere presentator op namen een reis zag. Namen we. Ja, ik weet dus niet welke presentator dit meer was. Het was een hele lijpe reis ook. Okay. Iemand anders was maar voor een programma op een reis. En toen zat ik daarvan te balen. En toen dacht ik, holy fuck, dit is waarschijnlijk een van de lijpste momenten op reis die ik ooit ga hebben. Want wanneer doe je dit nou? Yeah. En ik zit gewoon te kijken. Dus dit is allemaal nep. Want ik zit nu in het allervetste moment van mijn leven. En ik kan alsnog daarvan balen. Dus laat staan als ik op zondag op de bank lig. Yeah. Dat kan dus altijd, die shit. Mm-hmm. Dat kan, en het kan heel veel kapot maken. En ik geloof wel dat een hele hoop jonge mensen ook... die kijken naar social media en die hebben die filter nog niet. En die krijgen volgens mij een permanent gevoel van... bij mij is het altijd slechter. Ja? Ja, dat denk ik wel. Verdrietig als je dat zo opzomt. Maar jij daar geen last van hebt, dat is wel maar heel chill. Misschien is dat ook omdat ik voor mijn gevoel omhoog gevallen ben. Ja. Maar dat geldt eigenlijk omhoog ook... Omhoog gevallen? Ik ben ook een beetje hierin gestruikeld. En ik ben echt wel... Ik ben tevreden, klinkt heel suf. Maar ik vind dat ik niet zo heel veel te klagen heb. Ik bedoel, ook ik heb mijn shit en lig wakker van dingen. Maar als ik bekijk... waar ik vandaan kom, dan vind ik mag ik best tevreden zijn of zo. Als je dus vergelijkt met, tuurlijk zijn er mensen die het echt nog wel beter voor elkaar hebben, of bij wie het allemaal nog grootser en meeslepender en makkelijker of weet ik wat gaat. Maar op de een of andere manier, ik volg allemaal andere mensen op social media. Ik vind het ook leuk om mensen te volgen die dan bij wie het niet zo goed gaat. Niet, wat? Die laten zien dat het niet zo goed gaat. Dus niet mensen die bij wie alleen maar zo, dit, daar stop ik mee. Echt? Ja, daar heb ik geen zin in. En jij volgt dus gewoon mensen die gewoon laten zien dat ze even niet lekker gaan? Ja, dat helpt ook. Wat zijn dat voor mensen? Die heb ik helemaal niet. Echt niet? Nee. Oh ja, nee. Bijvoorbeeld, maar dat is... Om een voorbeeld te geven. Je zei al, ik heb kinderen. Ik heb een tweeling. Die zijn 3 jaar oud. En dat is echt fantastisch. Maar het is ook loeizwaar. En zeker die eerste 2,5 jaar. Nou, nu nog trouwens. Fuck it. Ja. Die slaapt weinig en weet ik dus veel gedoe. Maar ik ben dus op een gegeven moment dacht ik... Oké,
Dit is echt heftige shit. En ik, ja. Dit is echt... Want dan bijvoorbeeld twee kinderen. En ja, iedereen die nu geen kinderen heeft, denkt... Oh, gast, hou op met dit verhaal. Maar ik ga het gewoon vertellen. Jawel, nee, dus ochtends bijvoorbeeld twee meisjes aankleden... die alle kanten op glibberen en luiers vervangen, weet ik wat. Ik ben echt kapot. Vanochtend ben ik om 5:30 begonnen. En als ik dan om 8:00 de deur uit ga, ben ik echt... Dan ben ik blij als de deur achter me... Ja, dat snap ik. Klinkt zo ontaardbaar. Maar... ja, dus ik heb bijna de tip te pakken. Ik heb heel veel woorden voor nodig. Ik ben op Instagram mensen gaan volgen die een drieling en een vierling hebben. Oh. Want hey, dan valt het nog best wel mee. Wat vet. Nou, dus dat is het. Misschien moet je daar dus, ik weet niet of het bij haar vandaan komt. Valt wel echt een kwartje. Oh, ik weet niet of je Oprah Winfrey, over Winfrey heeft een podcast. En iedere keer als iemand iets zegt wat bij haar binnenkomt, ik ze zo ding, ding, ding. Ja. Dit is wel slim, maar ik weet niet in welk geval hebben mensen het dan slechter dan dat ik het heb. Mensen die nooit, ik ga gewoon alleen maar mensen volgen die nooit op vakantie gaan. Nou, en jij ontmoet de hele dag door voor je werk mensen, interessant, mensen die je interessant vindt, die je vragen mag stellen. Ja, ja, ja. Je had ook gewoon een baan kunnen hebben waar je veel minder van je creativiteit in kwijt kan, terwijl je wel creatief bent. Maar wat ik me dan wel afvraag, je hebt zeg maar leaks. Dus in, voor de podcastluisteraars, ze steekt nu haar vinger op. Ja, ja. Er zijn leaks in mensen in Nederland die kritiek krijgen en waarnaar gekeken wordt. Mm-hmm. En jij zit in de bovenste laag. Onder politici, daar zit jij zo onder. Ja. Dat zit met de shit die jij maakt. De talkshowavonden. Ja, ja, ja. Jij bent wel een van de personen waar die mensen het meest vergelijken met anderen. Ja, dus ik ben de reden voor mensen dat ze zich kloten voelen, bedoel je? Nee. Ik moet mijn excuses aanbieden. Nee, zeker niet. Nee, jij bent wel iemand waar een meetlat naast wordt gelegd. Dat de eerste avond van de zomer met Art. Ja. Dan wordt er meteen gekeken naar hoe jij ademt, hoe je kijkt, hoe je lacht, hoe je praat, hoe je vragen stelt, hoe je in de camera kijkt, wel of niet, hoe het gevoel dat je erin legt. Zo extreem, er worden niet veel mensen zo extreem bekritiseerd... dat de volgende ochtend de kranten volstaan met... hoe heeft Art het gedaan? Mm-hmm. Hoe kan je dat dan zelf loslaten? Nou, dat vind ik ook wel, dat is wel ingewikkeld. Daar heb ik wel met mensen ook over gesproken. Dus bijvoorbeeld met een jongen die normaal topvoetballers coacht bijvoorbeeld. Vond ik super interessant. Want die legt uit hoe het bijvoorbeeld in een kleedkamer gaat. En die jongens die kunnen allemaal... voetballen. Die kunnen allemaal een veld oplopen en laat ze een penalty nemen op de training. En 10 van de 10 keer scoren ze. Ja. Maar nu is het de Champions League finale. Moeten ze in de beslissende, in een van de laatste minuten van de wedstrijd, moeten zij die penalty nemen. Ja. Dat moment, daar uiteindelijk gaat het daarom. En hoe zorg je er dan voor als topvoetballer dat je vergeet dat er 80.000 man in het stadion zitten. Dat er miljoenen mensen zitten te kijken. En dat dit voor jouw club echt het moment is. Niet alleen voor de fans, maar voor alles. Dit is maar als jij erin trapt, dat is hem. Hoe blijf je dan? Nou, en deze, dus die jongen die ik ken, een psycholoog, die adviseert voetballers daarin. Daar heb ik ook mee gesproken, omdat je. Het is voor mij veel minder groots allemaal, maar je moet het proberen los te laten. En wat mij helpt, is dat ik me heel goed realiseer. Ik vind het namelijk zelf, als ik televisie kijk, super tof om heel veel kritiek te hebben op iemand die op het scherm is. Echt waar? Ja, man, er zijn allemaal prutsers en ze kunnen er niks van. En dan ben je ook een sukkel en dit en dat. Zo. Wow, oké. Maar dat komt omdat ik reageer op een tweedimensionaal plaatje. En het komt, ik zet mijn tv aan en mensen komen eigenlijk ongevraagd in mijn woonkamer. Ja. Ik zit op de bank met die presentator of presentatrice. Ja. Dan mag ik dat ook, want ze zijn er in mijn huis. Mag ik toch een mening over hebben? Mm-hmm. Alleen het gaat niet over die persoon. Het gaat over het tweedimensionale plaatje van die persoon. En dat is bij mij ook dat zo. Dat kan jij zien. Nice. Oké. Ja, ik vroeg heeft me dat niks meer met het advies te maken. Zeker wel. Okay. Ja, nou ja, ik denk niet dat deze persoon op tv is. Maar ik vind het wel heel mooi om te zien hoe je daarmee omgaat. Want laten we het daar gewoon bij houden. Ik vind het mooi om te zien hoe je daarmee omgaat. We gaan even advies geven. Dan start ik dus een muziekje en dan even heel kort en bondig. Ja. De rest halen we eruit. Nee, dat is een grapje. Cool. Het advies zou zijn, vergelijk je met mensen van wie jij denkt dat ze of net als jij zijn, of van wie je denkt, nou, die hebben het misschien nog wel iets moeilijker dan ik. In plaats van alleen maar met mensen van wie je denkt, ja, zo wil ik ook zijn. Want dat gaat je niet vooruit helpen. Oké, nice. Ik heb ooit geleerd van iemand dat de enige wedstrijd die je rent in je leven, die met jezelf is. We zijn allemaal zo anders. We zijn op een andere plek geboren, hebben andere ouders, andere opleiding. Ook al lijkt het misschien of je dezelfde leeftijd hebt, dezelfde beroepscategorie, whatever. Je kan je niet met een ander vergelijken, want iemand is totaal anders. Als je dat loslaat en je alleen focust op jezelf, dan komt daar het beste uit. Dat heeft mij geholpen. Oké. Ja.
De enige wedstrijd die je rent is de wedstrijd. Ja, ik doe even jezelf. Ding, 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 ding. Ding, ding, ding. Ja, dat doet ze niet. Opa doet iets. Ja. Oh my god. Oké, de volgende. Ik heb net je podcast geluisterd. Superleuk en goed dat je dit doet. Ik heb zelf nu ook een vraagje die ik het liefst anoniem terughoor, mocht je het gaan behandelen. Ik heb al een tijd geen relatie en dat vind ik geen probleem. Er komt vanzelf wel iemand op mijn pad. Maar mijn lust blijft er toch wel. Maar hoe regel je een meid die dezelfde intentie heeft? Ik ben niet de persoon die random op meisjes afstapt in de club, want ik ben bang dat het misgaat, onzekerheid en zo. Maar daarom wil ik dan wel nuchtere, dus niet dronken, meisjes die dezelfde intentie hebben. Hoe spreek ik ze aan? Hoe regel ik een one-night stand of friends met benefits? Wow. Ja. Eigenlijk is het gewoon een verzoek aan jou. Daar komt het mee, jawel. Zeker niet, dit is zijn manier van jou vragen of jij... Was dit nou... Ja, dit is een man. Ja, het is een man. Ja, dit is gewoon checken of jij nu... Kijk, het ligt aan het antwoord dat jij geeft nu. Nee, want ik ben jou nu aan het interviewen. Nee, het is geen interview. Nee, ik wist dat dit ging gebeuren. Ik vraag me dus heel erg af hoe jij in je studententijd was. Op dit vlak of überhaupt bedoel je? Nou, laten we rustig beginnen. Oké. Okay. In mijn studententijd was in Tilburg en werkte ik in een café. Ja. Daar speelde veel van mijn leven zich af. Was je losbandig? Zoals een student is. Ja. Als je een vriendinnetje van toen jou had moeten laten omschrijven, wat zou ze dan zeggen? Nou, ik denk dat ik toch ook wel al een soort focus had. Maar dat kwam omdat ik dat begon bij journalistiek. Ja? Ja, omdat ik stond open voor de wereld. Ik was heel nieuwsgierig. Ik denk dat mensen, dat iemand van toen dat dus ik stond open voor heel veel mensen. Omdat ik nieuwsgierig was, leergierig was. De focus had om daar iets mee te kunnen doen. Ja. Ik denk dat ik erachter was gekomen, vlak voordat ik journalistiek ging studeren, dat niet iedereen even nieuwsgierig is. Dus dat is niet een natuurlijke eigenschap. Ja. En ik vond het heel tof altijd al om vragen te stellen. En ik dacht, als ik journalistiek ga studeren, dan mag ik dat altijd ongegeneerd blijven doen. Dus, en dat mocht daar ook. En daardoor was ik daar ook heel erg mee bezig. Ik was echt bezig met de wereld en mensen te ontdekken. Was je ook nieuwsgierig naar vrouwen? Ja. Had je een vaste relatie? Ook, heb ik tijdens mijn studententijd ook gehad. En ook een poosje niet. Zou jij deze jongen advies kunnen geven? Want hij is dus echt op zoek. Want ik ben stok oud. Dus dat ging toen had je nog niet eens Tinder. Toen ik studeerde. Ik ga hem wel vertellen. Maar geloof me, dit is dus echt een slechte methode. Ja. Dat is een comedian had hij ooit. Volgens mij is het van Lebbes en Jansen. Die had ooit de muurtje tik methode. En een vriend van mij paste die toe. En een muurtje tik methode is dat je een volle kroeg. Maar ja. Hij wil geen vrouwen die dronken zijn. Een volle kroeg binnenwandelt. Nu zijn er geen volle kroegen. Dus het is nu al crappy advies. Maar ik ga toch het verhaal vertellen. Ja. Dan loop je een café binnen. Vol café. Je kijkt niemand aan als man. Echt geen enkel oogcontact. Je loopt met je neus in de wind. Borst vooruit. Als een trotse man loop jij naar de achtermuur van de kroeg. Je draait met je rug naar de muur. Je zet even je voet zo tegen de muur. Zo tik, weet je wel. Even nonchalant tegenaan staan. Ademt een keer. En dan loop je weer terug. En dan kijk je om je heen. En je vangt alle blikken op. De vrouwen die dan kijken, dat zijn ze. En je hebt het over een vriend, maar dit moet je zelf een keer getest. Ja, natuurlijk. Je test wel een keer mee. Al die kroegen in Brabant waar je arts steeds voorbij zag lopen. Al die putjes in die kroegen, zo een beetje op 50 centimeter. Die zijn van mij. Ja, nee, maar die werkt. Ja? Ja. Ik durf dat bijna niet aan jou te vragen, dit soort dingen. Omdat ik voel dat ik met mijn broer aan het praten ben of zo. Ik weet niet wat je wil vragen. Nu. Nou, gewoon of jij wel eens een one-night stand had. Ja. Ja? Ja? En wat vond je daar dan van? Wil je niet met je broer over praten? Ja, weet ik niet. Ik heb geen broers. Ik ben alleen thuis. Dus voor mij is dat een beetje... Wat vond ik daarvan? Ja, leuk. Ja, ja? Nee, soms leuk en soms niet. Het lag er een beetje aan hoe het uitpakte. Heb je genoten van je vrijgezelle tijd? Ja? Ja? Ik ben alleen maar gesloten vragen aan het stellen. Hè? Maar als je zo terugkijkt naar die periode uit je leven waar hij dan nu middenin zit. Ja. Hij zegt, ik ben content dat ik geen relatie heb. Ik ben wel content, maar ik proefde. Hij wil meer dan hij nu heeft. Hij wil een friend met benefit. Hij wil alleen maar seks, eigenlijk. Hadden ze toen al een friend with benefits? Toen? Vroeger was dat niet een ding, toch? Nee, joh, wij spraken nog niet eens Engels toen. Nee, ik bedoel niet. Maar de term was er niet. Nee, maar ik had wel een friend with benefits. Die term was er denk ik nog niet, nee. Maar maar dat bestond wel ook, Ben. Oké, het was meer gewoon one-night stands. Ja. We hebben dus iemand aan de telefoon hangen. Oké, dat is een noodlijn. Iemand anders. Is iemand anders, ja? Maar die kan wel mee advies geven. Okay. Hallo daar. Hoi, met Ronnie. Hey, Ronnie. Hallo, Ronnie. Hey.
Hey. Hey. Heb jij de vraag gehoord? Ja, hè? Nou, niet helemaal. Ik kwam halverwege viel ik erin. Dus ik heb wel een beetje meegeluisterd, maar... Wanneer denk jij dat er een medicijn is voor corona en hoe ziet dat eruit, Ronnie? Wanneer denk ik dat er een medicijn is? Ik denk dat het beste medicijn is gewoon genieten van het moment wat je nu hebt. Maar dat was de vraag niet. Maar... Nee, dat was de vraag niet. Maar als dat zou helpen tegen corona... Sowieso is dit een heel goed advies, genieten van dat wat je hebt. Nee, we hebben het hier over iemand die op zoek is naar een friend with benefits. Een one night stand. Iemand waar hij seks mee kan hebben. Maar hij weet niet zo goed hoe hij diegene moet vinden. Hoe je dat aanpakt als man zijnde. Dus ik vraag me af, heb jij wel eens een friend with benefits gehad? Nee. En ben ik dan de enige van jullie hier die moet gaan zeggen dat ik... Nee, jij hebt dat ook wel gezegd. Maar, saai. Heb je wel eens een one-night stand gehad? Nee, ook niet. Nee. Heb je wel advies? Nou ja, dat klinkt al niet. Nee, advies. Ik denk dat het belangrijkste is, blijf jezelf. Ik denk dat ook al, ondanks dat vrouwen daar sowieso wel gewoon voor willen gaan... Ja, nou, maar ik merk zelf door coronatijd dat ik me wel meer bewust over ben na gaan denken. Oké, maar wat is het beeld wat ik neer wil zetten? Wow, dus vertel meer. Nou ja, ik bedoel, ik ben best wel druk. Ik bedoel, ik ben student. Dus in principe, je hebt gewoon je hebt een druk leven. Maar nu tijdens coronatijd heb ik gewoon wel momenten echt dat ik voor mezelf kan plannen. Van oké, wat wil ik doen? En waar wil ik mezelf weer verbeteren? En ook zelf op liefdesgebied. Ja, kijk, ik vind het nu prima om vrijgezel te zijn. Maar betekent dat ik de liefde mis? Nou, op dit moment niet. Maar ik bedoel, het belangrijkste advies is daarin... Wat ik voor mezelf heb, blijf jezelf. Want ik bedoel, dat is hetgene waar mensen naar kijken. Ja, maar weet je wat het ook is? Deze gast, die is gewoon ontzettend zichzelf. Content zonder relatie. Maar die wil toch ook wel een keertje soort van aan zijn lusten toegeven. Ja, dat is nu wel lastiger. Ik bedoel, want ik snap wat hij zegt. Dat je dan, weet je wel, donker vrouw of weet ik wat. Maar het is moeilijker nu gewoon om in contact te komen. We komen elkaar veel minder tegen. Ja, dus dat klopt. Ik probeer echt, ik zit hard na te denken. Jij ook, Ronnie, toch? Over een goed advies. Maar ik vind het... Ja, zeker. Ja. Zeker. Maar ik denk dat we misschien moeten beginnen. Hij geeft ook aan. Hij is onzeker. Mm-hmm. Dus los van die hele stap dat hij een meisje alleen voor seks wil regelen... hij is al te onzeker ook om met meisjes af te stappen. Dus jullie als man zijnde, wat is jullie advies voor het versieren van een vrouw? Een bepaalde tactiek die altijd werkt. Ronnie, heb jij die? Een bepaalde tactiek die altijd werkt? Ja, ik denk gewoon een open gesprek en gewoon een vraag stellen, een open vraag. En ja, vaak aan de hand daarvan krijg je wel echt een super open gesprek. En ja, wordt het ook automatisch een stuk makkelijker. Nou, die ga ik even uitproberen hier. dankjewel, man. Fijn advies. Ik vind dat er allemaal hele goede dingen in zitten. Maar ik weet niet of we er al helemaal zijn. Maar dankjewel. Misschien tot de volgende keer, Ronnie. Yes, helemaal goed. Hoi, hoi. Doei. Ja, Art, ik denk dus dat het erop neerkomt. Advies om te versieren. Ja. Nou, volgens mij begint versieren niet met praten. Ik denk dat wel iets is wat veel mannen verkeerd doen. Dat volgens denk ik mij, ook. En niet alleen versieren, maar überhaupt contact maken... begint met luisteren toch ook wel. Ja. En de hoeveelheid shit die ik ook vrienden van mij... als ze wel eens op stap waren, die ik zo hoor zeggen tegen vrouwen... terwijl ik denk, dit is niet het verhaal dat je nu moet vertellen... of überhaupt zo lang aan het woord moet zijn. Ja. Stel gewoon eens een vraag, gast. Volgens mij begint het daar al mee... versieren heeft te maken met dat je iemands belangstelling wil wekken. Ja. Dat doe je volgens mij niet door jezelf helemaal op te doffen. Wij zijn niet die, die vogels die in van die natuurdocumentaires zitten, die dan... Ja, die lijpen, ja. Die in het regenwoud helemaal staan te dansen. Zo zijn wij niet. Wij zijn net iets verder geëvolueerd. Volgens mij was jij daar heel goed in. Volgens mij, want als jij journalistiek studeert, weet je gewoon ook hoe mensen werken. En dan is de stap naar een goed geïnteresseerd... gesprek met een vrouw voeren al snel gemaakt. Ja, maar dat is wel het advies. Er zijn echt de meeste mannen vinden het meer leuker om te praten dan om te luisteren. Ja. Dus ik denk dat al als je gewoon dus oprechte interesse toont. Ja. En vragen stelt en benieuwd bent naar iemand, dat misschien al dat een eerste stap is. Want dan hoef je ook niet onzeker te zijn. Je kan wel vragen stellen. Ja. Kijk, als je heel uitgebreid gaat vertellen over jouw eigen hobby, dat je echt fucking goed bent in Fortnite en weet ik wat. En je kan er eindeloos over praten. Ja. Misschien niet heel erg succesvol of sexy. Oké, laten we even advies gaan geven.
Moet ik weer beginnen of niet? Ja, dus mijn advies zou zijn... ik weet niet precies waar, maar dan toch... Misschien doe je naar sport of zoek een plek op waar je vrouwen tegenkomt. En probeer minder te vertellen en meer vragen te stellen. Ik denk dat dat al... Want dan krijg je echt contact. En vanuit daar kan er iets heel moois ontstaan. Of iets heel seksies. Ja, oké, heel mooi. Dan sluit ik daar een beetje... Je doet er overheen, hè? Nee. Ik wil dus niet veel zeggen, want dit is goed. Maar zeg vooral niet meteen dat je het alleen voor seks doet. Oh ja, dat is ook best wel goed. Want je moet als man altijd je... Ja, dat moet je aanvoelen. Verbergen. Je moet gewoon liegen. Je moet gewoon zeggen dat je... Nee, ik wil geen seks. Maar het gaat me om je innerlijk. Dat moet je ook zeggen. Echt nee, waar. Maar het werkt super interessant. Niet. Het is niet dat je van tevoren met de intentie... dat je een friend... A friend with benefits is zo'n verschrikkelijke term. Ik heb het al 100 keer gezegd. Maar je moet niet op haar afstappen met die intentie. Neuken? Dat is nog... Nee, ook niet. Okay. Volgende. Ik hoop dat ze me geholpen hebben. Nee, maar het was wel leuk. Okay. Gwen, ik heb wel een vraag. Ik ben bezig met het afronden van mijn master... en ik loop stage bij het bedrijf waar ik door wil groeien. Het is hard werken, maar ik geniet er onwijs van... omdat marketing mijn passie is. Alleen door deze drukte komt niemand om me heen nog aan bod. Mijn vrienden, vriend, ouders en familie klagen hierover. Wat moet ik doen? Wow. Ja, dus ik vroeg me af... Ja... Als je naar de ladder van het leven kijkt, waar staat carrière dan? Op welke plek? Ja, dat is veranderd sinds de... Ja, het is super cliché, maar sinds de komst van mijn dochters is dat wel veranderd. Uiteindelijk heb ik wel... ik noem het dan niet de ladder, maar een taart. Ik bedoel, als je je leven verdeelt de taartste... Ik vind een taart leuker dan een ladder. Ja. Ja. Maar dus als dat werk 2/3 van is, dan is er maar 1/3 over voor de rest. Ja. En ik vind werk heel belangrijk. Maar we hebben een paar keer over zomer met Art gehad. Ik vond dat die zomer, die 10 weken lang... was ik afwezig. Ik heb gewoon een hele zomer zonder mijn dochters bijvoorbeeld geleefd. Omdat hun ritme was ochtend en middag. En mijne was avond en nacht eigenlijk. Ja. Daar vind ik achteraf... En als zo'n programma dan een enorm succes wordt... Dan krijg je er heel veel voor terug. Dat was nu niet zo. Dus vraag ik me achteraf af... Van ja, is dat dan, weet je, is dat de juiste keuze? Ja. Omdat je mist ook veel. En is dat dan spijt achteraf? Nee, want het was een mooi avontuur om te beleven. En ik vond het een mooie kans om te krijgen en om uit te proberen. Maar ik zou het niet snel nog een keer doen. Zeker niet nu mijn dochters zo jong zijn. Maar je stort je dan niet vol... snel. Ik zou het niet nog een keer doen nu mijn dochters zo jong zijn. Maar je stort je dan wel vol op je passie? Ja. Ja, dat wel. Dus natuurlijk is het altijd een balanceeract. Want je wil ook niet dat ik er altijd voor mijn dochters ben... maar ik verder, daar word ik echt geen leukere vader van... als ik verder niks meemaak. Dat zegt niks over andere mensen. Maar ik heb wel behoefte om naar buiten te gaan. Om mensen te ontmoeten, verhalen te vertellen, dingen te ontdekken. Ja. En dat is bij haar, het klinkt alsof zij in de baan echt... weet je wel, dit is wat ze wil. Ja, soms is het ook even klunen. Maar ben je ook wel eens te ver daarin gegaan? Ja, dat je denkt dat je... Ja? In het werken? Ja, zeker. Ja. En hoe uitzicht dat dan? In slecht slapen, slecht in mijn vel zitten. Ik ben wel vastgelopen op een gegeven moment. Dat ik gewoon ook nergens... Uiteindelijk had ik nergens meer lol in. Ik weet niet precies wanneer het was. Ja, 5, 6, 7 geleden of zo. Noem je dat dan een burn-out? Ja, nee, want ik denk... Ja, het zat er wel tegenaan. Ja, ik ben een soort... Hoe zeg je dat? Iedereen in mijn afleveringen hebben burn-outs gehad. Echt waar? Ja. Ik vind het wel ook een beetje een lastig woord. Ja, dus opgebrand zijn. Ja, maar nou, wat zijn voor jou de pijlers? Dat je weet, het gaat te ver. Dat je denkt, oké, die prioriteiten, dat vervaagt een beetje. Ja. Het was meer een soort vastlopen of zo. Dat ik merkte dat hoeveel energie ik ook gaf aan dingen... ik kreeg geen energie meer uit terug. En uiteindelijk is dat... toch ook waarvoor ik begin er moeilijk van te praten, omdat ik het moeilijk vind om uit te leggen. Maar ik probeer, als ik iets onderneem, of het nou privé is of qua werk, probeer ik er toch ook weer energie uit te krijgen. Ja. En als dat zo is, als je ergens uitkrijgt, als je in een flow komt, dan voel je ook niet dat je hard aan het werken bent of dat je helemaal dat je aan het ploeteren door de modder bent, bij wijze van spreken. En dat, ik had een paar jaar geleden juist dat gevoel wel. Dat bij alles dat ik een soort... vast, alsof een lijm onder mijn voeten zat. Was dat een verkeerde keuze aan programma's? Want dat is wat je doet. Ja, nee, ik denk vooral te veel. Ja? Echt te veel, ja. Dus een teveel zorgt ervoor dat de dingen waar je normaal wel van geniet... dan minder mooi zijn. Ja, dat denk ik, ja. En heb je daar bewust iets aan gedaan dat nu minder is? Ja, en ik ben ook wel met mensen gaan praten daarover. En ik ben...
toch ook wel anders naar werk gaan kijken. Ja. Ja? Ja. Ja. Wat is het meeste, of wat is het grootste, de grootste les die je uit die periode hebt geleerd? In mijn geval waar mijn motivatie vandaan kwam. Dus waarom ik. Mijn neiging was altijd om eerder ja te zeggen dan nee. Tegen wat dan ook. Omdat ik bang was dat ik iets miste. Ja. Dus iemand zei van nou, we kunnen dit gaan doen. Dan op welk vlak dan ook. Toen zei ik oké, let's go. Ja. En dan pas later dacht ik erover na. En dacht ik ook na over waarom doe ik dit eigenlijk. En nu probeer ik meer in te bouwen. Dat ik even nadenk als iemand een voorstel doet voor iets. Ja. Dat ik mezelf al eens maar 10 minuten geef om even over na te denken. En wat is dan je drijfveer? Is het altijd anders? Of is er een soort van overkoepelend ding waarom je dingen doet? Volgens mij heb je toch de 3 P's? Poen, plezier, prestige. Dat heeft... Ken ik niet, vind ik wel leuk. Heeft iemand ooit tegen mij gezegd. Je poen, plezier, prestige. Dus je moet poen, want je moet werken voor je geld. Plezier, want het is ook fijn om dingen te doen die je tof vindt. Of prestige, ja. Omdat het je bijvoorbeeld zelfwaarde geeft. Of omdat je erin kan ontplooien. Of omdat je er iets in kwijt kan. Je ambitie bijvoorbeeld. Het moet wel aan 2 van de 3 dingen voldoen. En waarom zit je hier? Dus niet voor de poen. Echt niet? Nee. Nee, dit doe ik voor plezier. Jee, ja, plezier. Dat wilde ik gewoon horen, maar ik wilde het niet zelf zeggen. Oké. Okay, dus in haar de anonieme geval. Ja. Ik heb ook wel periodes. Jij ook. Iedereen heeft toch periodes. Ja, dat als je het kan, dat je te hard werkt. Ja. Of heel hard werkt. Maar als je er zelf niet aan onderdoor gaat, omdat je merkt, ja, maar ik doe dit omdat ik hier zoveel voor terugkrijg. Ja, dan snap ik dat je vrienden en je familie en je vriend en weet ik wat daar wat van zeggen. Maar als ze echt van je houden, dan snappen ze ook waarom je het doet. Als je het tenminste goed uitlegt. Ja. Het is, merk ik, in mijn geval ook echt wel een verslaving. Ben ik achtergekomen door bijvoorbeeld afgelopen zomer. Die weken dat ik die items verzoom met Art. Zo raam dat in de titel jouw eigen naam zit. Ja, gek, zo met Art. Ja. Heb gemaakt. Dat ik vond het fantastisch. Maar niet alleen door het maken. Mm-hmm. Maar ook doordat je wegrent. Doordat je niet geconfronteerd wordt met andere dingen. Ik vind het zo fijn om in zo'n bubbel te zitten. Ja. Waardoor ik, voor jou was dat programma ook, en andere programma's ook, je dompelt jezelf onder. Waardoor misschien wel emoties, stresssituaties, bepaalde dingen, of het is je boekhouding, of het zijn andere bullshit dingen waar je mee moet dealen. Niks bestaat in die tijd. En ik merk dat ik dat wel net iets te lekker vind, zeg maar. dat herken ik heel erg. Wat er ook, ik heb het voorrecht gehad dat ik best wel wat reisprogramma's heb mogen maken. Dat en als is ik dan, zo fijn. Ja, maar als je dan dus met een clubje op pad mag, dan vaak zijn het mensen die je al wat langer kent. Dus dan is het echt op reis. Is het, want er is nooit veel geld. Dus het is altijd heel hard werken. Heel veel uren maken. Maar en ik kom altijd back af terug na een week op reis geweest te zijn. Maar in die week ben ik nooit moe. Omdat ik gewoon zoveel plezier heb en zoveel. En het is inderdaad een bubbel. Je ontsnapt even uit het dagelijks leven. Natuurlijk laat ik dan, weet je, je laat van alles uit je handen vallen als je thuis weggaat. En als je thuis komt, dan is het er allemaal nog. Maar die week is dan. En die backlash, merk je dat? Je komt thuis en alles. Voel jij hem dan na zo'n week? Dat dan? Ja, nou, na een week niet zo. Ik weet wel, toen ik vroeger Peking Express maakte. En ik heb ook achter de schermen bij Expeditie Robinson gewerkt. Dan was je soms wel 6 weken weg. Ja. En dan was voor Peking Express moesten, voor de mensen die het niet kennen, was een liftwedstrijd tussen van A naar B. En dan reisden we door het binnenland van China of India, weet ik wat. En dan we sliepen in sporthallen en gemeentehuizen of soms in tentjes of in bussen. We kwamen omdat er een plekken kwamen waar niks was. En als ik dan thuis kwam, en ik weet niet of ik dan de eerste keer de Albert Heijn binnenliep en dan of en dan 10 verschillende soorten tandpasta zag of zo. Ja. Weet je wel. Die emotie, dat overviel me altijd. De enorme keuze, overdadige keuze die wij hier, die we hier hebben. Het is zo heerlijk als je weg bent dat dan alles even stilstaat. Op 1 ding focussen en dan een beetje accelereren daarin. Ja. En dan weer, Maar goed, het is... Dit is wel, oké. Vrienden van mij die in andere beroepen zitten. Of ook in de marketing bijvoorbeeld. Als je aan een project werkt waarin je alles kwijt kan. Ja. Dan is dat is hetzelfde principe voor. Precies. Mij. En ik geloof ook echt wel dat dat bij iedereen hoort. En als ik zie hier haar passie leeft ze. Ten eerste gefeliciteerd dat je je passie hebt gevonden. Dat is wel heel wat. Je klinkt nog vrij jong. Ja. Want ze is nog bezig met haar stage. Super lekker dat je dat hebt gevonden. Geniet daar ook van. Ik denk dat wij advies moeten geven. Oké. Okay. Ja? Deze. Go. Ja, mijn advies zou zijn, als hij blijft zeiken, dump je vriend. Want ik ken een hele leuke jongen die nog een friend with benefits zoekt. We brengen jullie straks met elkaar in contact. En verder wens ik je heel veel succes.
Ik zou zeggen, probeer een beetje balans te vinden. Probeer het andere ook even aan te... Jawel. Nee, ik ben het niet eens. Jawel. Geen balans vinden. Als dit een passie is, gaan. Ja, maar ik denk wel, als je heel lang... Ik geloof er ook in dat andere je ook geluk brengt. Dus ik denk, als dit helemaal opgaat, dan doof je een beetje die passie uit. En het moet een beetje in balans blijven. Je kan niet alleen maar leven op alleen maar werken. Daar spreek ik... Nee, maar het kan toch tijdelijk zo zijn? Ja, nou, dit klinkt alsof het niet tijdelijk is. Oh, je saboteert mijn advies. Ja, balans, precies. Balans, vindt Art ook stiekem. Oké, okay. Nou, we gaan weer door. Oké. Okay. Hey Gwen en gast. Ik zit al een tijdje met een probleem. Gast. Ik heb geen echte vrienden. Ik heb wat vrienden waar ik gezellig mee kan feesten en lachen, maar echt mensen die mij goed kennen en wie ik vertrouw, zijn er niet in mijn leven. Niet dat ik het per se nodig heb, maar ik zou het wel fijn vinden deze te hebben. Heb je hier tips voor of kan ik het gewoon zo laten? Toffe podcast. Groetjes anoniem. Hmm. Hoe was kleine Art met zijn vrienden? Nee, niet zo goed ook. Nee? Nee, nee. Nou, tenminste op de basisschool niet, nee. Nee. Nee, daar was ik niet goed in. Maar ik had de pech. Ik zat in een klas met weinig jongens. Veel meisjes. En, nou, op de basisschool zijn meisjes eng. Ja. En al die jongens konden heel goed voetballen. En ik kon heel goed leren. Dus dat was niet de beste combinatie. En boomspelen in een musical. En boomspelen in een musical, ja. Ja, maar dat was niet... Nee. En nu? Wat en nu? Met vrienden? Ik kan nog steeds heel goed boomspelen. Dat is een van je hobby's. In het Amsterdamse bos. Nee, passie. Maar nu, heb je nu een grote vriendenkring? Ja, ik heb wel vrienden, maar ik weet niet of het een grote vriendenkring is. Volgens mij, ik ken veel mensen en ik heb een aantal hele goede vrienden die ik ook al heel lang ken. Ja. Maar ik vind het altijd lastig, omdat ik nooit weet... vind het woord vriend vind ik een heel waardevol woord. Dus ik ga er niet lichtzinnig mee om. Dus je hebt kennissen en je hebt vrienden. Ja, daar komt wel in. En wanneer is iemand een vriend? Precies. Ja. Nou, ik denk dat wat anoniem beschrijft, dat zijn mensen met wie je lekker kan hangen. Weet je, dat is tof. Ja. Maar vrienden zijn de mensen bij wie je, als je gedumpt wordt, kan aanbellen omdat je daar kan komen uithuilen. Dat is ook weer niet helemaal waar. Ik heb een vriend, feit werd ik gedumpt door een vriendin. En toen ging ik naar hem toe. En toen zei ik moet even hier zijn nu. Want ik ben echt heel verdrietig. Toen zei hij, oh, dat is goed joh, kom maar binnen. Ik heb net paddo tegengezet, wil je ook wat? Toen zei ik, nou nee, want ik ben echt heel verdrietig. Dat lijkt me niet zo verstandig. Toen zei hij, nee, dat maakt niet uit, dan pak ik wel wat. En toen... Maar toen die viel heel slecht bij hem. Dus ik weet nog dat ik daar een beetje zat, zo snikkend op de bank zat. En die zei, hey, mag ik even tegen je aankomen zitten? Want de kabouters zitten echt nu heel erg aan me te knagen. Oh, dacht ik. Maar toch, is dat nog steeds een vriend van me. Terwijl op dat moment was je er niet echt. Maar jij hebt met het gehuil, denk ik, zijn trip ook een beetje beïnvloed. Ja, tuurlijk. Ja. Ja, want dan ga je natuurlijk helemaal... Hij denkt, nou, happy de peppy, kom jij daar half stervend. Oké, maar dat onderscheid... Vroeger had je dus dan... Niet zoveel vriendjes. Mm-hmm. Is daar een omslagpunt gekomen? Ja, want ik ben na mijn basisschool ben ik naar de middelbare school gegaan in Eindhoven. En daar heb ik een switch gemaakt. En dat was ook... Ja, daar ik weet niet. Daar zat ik anders in mijn vel. Dus ontmoet ik nieuwe mensen. Vanaf dat moment ging dat beter. Wat was dat dan anders op de basisschool? Ik denk dat ik meer verlegen nog was. Ja. Wat banger. Gewoon voor van alles en nog wat. Ja. En daardoor ook een soort bang voor de buitenwereld, onzeker. En als je dat bent, dan is het ook lastig om contact te maken. Ja. Werd je gepest of was je een pester? Nee. Nee, ik was zeker geen pester. Was ik maar een pester? Ja? helemaal niet. Nee. Nou ja, als dat de tweedeling is het volgens mij beter om een pester te zijn dan om gepest te worden. Ja, maar een pester pest ook uit dat hij gekweld wordt door allerlei andere shit. Ja, misschien wel. Ja, zover ben ik nooit gekomen met begrip. Waarom werd je gepest? Nou, ik denk wat ik net beschreef. Ja, dus dat kinderen zijn vrij hard. Dus als je goed kan leren en niet goed kan voetballen, dat zal genoeg om gepest te worden. Ja. Dat was bij mij zo. Ik weet het nog wel, maar ik heb het gevoel dat ik iedere podcast dat het een soort dat iedereen hetzelfde meemaakt. Nee, dat ik iedere keer ga zeggen dat ik ook gepest werd volgens mij. Ja? En waarom werd jij gepest dan? Omdat ik heel mollig was. Hè? Maar dat is ook wat het heel treurig maakte, is dat ook de ouders van die kinderen daar lomp over deden. Dus als jij kleine kinderen hebt en je zegt bijvoorbeeld, je maakt een opmerking, ik weet nog dat ik ergens was en dat die moeder zei dat ik niet nog een extra pannenkoek moest pakken, omdat ik mollig was. Yeah. Ten eerste, je bent een kind, dus dat is heel raar. Maar ook omdat ik merkte al heel vroeg dat andere mensen mij
anders vonden. Maar je, als kind ben je helemaal niet bewust van dat er een anders is of zo. Ja, dus dat was wel, en dat heb ik heel lang bij me gedragen. Maar dat was ook wonderbaarlijk genoeg over op de middelbare school. Ja, omdat je, maar dat was bij mij, was het, ik ging naar een andere school dan veel van de kinderen die op de. We hadden twee scholen in de straat. En veel van die kinderen gingen naar de middelbare school in het dorp en ik ging dan naar de stad toe. Ja. Maar over die ouders, wat ik vooral vond achteraf, is dat het, ik probeerde het ook weg te houden bij mijn ouders. Dus ik voelde me soort dat ik gepest werd, hield ik voor mezelf. Ik wilde hen daar niet meer lastig vallen. Ja. En dat vond ik achteraf eigenlijk wel eenzaam. Ik dacht, waarom doe je dat eigenlijk? Dus ja, dat is dan toch de verhouding die je met je ouders hebt, dat dan ook weer zielig is of zo. Of je wil stoerder doen, maar ik snap dat wel, ja. Nou, ik zei het gewoon tegen mijn ouders, hoor. Mijn moeder werd helemaal loco. Yeah? Ja, als je hoort dat een moeder tegen een kindje heeft gezegd dat hij geen pannenkoek meer mag pakken. Ja. Toen was het feest. Mijn moeder heeft trouwens ook, het is ook een verhaal over pannenkoeken. Ik weet nog dat mijn moeder na, mocht ik op een feestje, weet ik het. Ik weet oprecht niet precies wat er aan de hand was. Het was een kinderfeestje en dan mochten dan alle kinderen komen. En ik was volgens mij niet uitgenodigd. Maar toen mocht ik toch dan uiteindelijk via de moeder dan wel komen of zo. En toen kreeg ik, ik weet niet, ik was in ieder geval ziek geworden daar. Ziek van de pannenkoeken. Dus moest ik daar ook nog kotsen. Oh nee. Dus toen werd ik, en het liep allemaal best wel naar. En dus ik ging naar huis en toen bleek dat die jongen, die had allemaal lelijke dingen tegen mij gezegd. En dacht mijn moeder, nu is genoeg. Dus die ging bellen en toen nam ook nog, die jongen nam op. En toen, mijn moeder hoorde dat, een soort rode lap voor haar. Dus die ging hem helemaal verrot schelden door de telefoon. Maar hij was vrij slim. Hij gaf namelijk de telefoon aan zijn moeder. Dus die kreeg ineens. Snot jong, god nonne juus. Nou, precies kleine. Dat. Ja. Ja, verrekkers, god nonne juus. Nou zo. Maar is het niet eigenlijk heel grappig dat wij allebei een beetje soort van, en we komen uit het zuiden, maar een beetje gepest. Mm. Kleine, sowieso kleine onzekere kinderen. En dat we dan nu zo'n groot podium zoeken. Dat moet toch met elkaar in verband staan? Ja, dat weet ik niet. Dat is dan, ja. Ik denk wel dat ik vet lang op zoek was naar, nu niet meer, want ik weet nu waarom ik dit doe. Dat is niet uit onzekerheid, maar ik denk wel dat het, kijk mij nou eens. Ja? Ik denk dat ik dat nog wel, dat ik dat ooit heb gehad. Kijk eens, ik kan dat heus wel. Ja, dat idee. Ja, nee, dat ik dacht niet dat ik het niet zou kunnen. Het was meer wel, ik had wel toen op een gegeven moment via social media, een van de pestkoppen die ik altijd onthouden heb, een vriendschapsverzoek deed. Dat vond ik wel heel tof om dat dan gewoon te negeren. Weet je wel, dat. Oh. Maar of dat is niet mijn motivatie, niet mijn drijfveer geweest of zo. Dat niet. Nee. Maar ja, het is wel grappig. Maar ik denk dat veel mensen uiteindelijk, ik weet, volgens mij, ik heb een boek gekregen. Dat heet How to Fuck Up Your Children. Ja. En dat is gewoon, of How to Fuck Up of How to Traumatize Your Children. In ieder geval, voor alles wat je kan bedenken later in je leven, kun je je jeugd de schuld geven. Ja. Want je bent gepest. Of niet. Of je ouders waren te veel aan het werk. Of die zaten juist te veel op je nek. Ja. Of je ouders zijn gescheiden. Of die waren bij elkaar en daardoor. Maar hadden altijd ruzie. Whatever. Er zal altijd iets zijn. Dus dat boek. Dus als jij nu iets in je leven hebt. Ja. Je leest erin. Dan kun je zo terugbladeren. Maar dat komt hier en hier door. Dus voor mijn dochters nu. Die gaan. Ja. Ik ben echt mijn stinkende best aan het doen. Hè? Ja. Maar toch gaan zij er straks zeggen. Over iets. Ja, maar ja, mijn pa. Ja. Die. En ik, dus puntje, puntje. Ik kan het niet aanvullen. Ja. Het was veel te veel aan het werk. Of die was het, maar ik ben veel aan het werk, maar ik ben ook veel thuis. Ja. Of hij zat te veel op zijn telefoon. Ja. Of whatever. Er gaat iets zijn. Wat maar ze had mij jij anders willen nemen. Zijn nu dan? Is er iets wat jij anders had willen? Dat is dus, daardoor, ik ben wel met meer compassie gaan kijken naar sowieso ouders eigenlijk. Absoluut, absoluut. Omdat je doet een beetje, je rommelt wat aan, maar je doet ook je stinkende best. En het is een beetje, het is aanklooien. Als ik zo terugkijk, dan denk ik met alles, en dit is niet, heeft niks met mijn ouders te maken, maar ik had niet een ander mens willen zijn met al die bullshit erbij. Ik ben super content met het mens dat ik nu ben. En al die nare, zwarte schakeltjes die daarin zitten, die heb ik daar wel voor nodig gehad. Ja. Misschien had ik met dat hele kleine, mollige minderwaardigheidscomplex van me helemaal niet turbo erop gezet om net dat beetje extra gas te geven. Nee, ik snap wat je bedoelt, maar dat geloof ik zeker. Maar het moet niet je motor zijn. Dat is eigenlijk zeker wat ik heb geprobeerd te vermijden. Dit wordt een hele andere podcast, maar ik heb dat wel. Ik moest wel een beetje op een bepaald punt uitvinden van, maar waarom maak ik al deze programma's? Ja. En dat komt niet van een plek van, ik wil iets moois maken. Ik weet waarom ik dit doe. Nee, misschien meer uit een plek van onzekerheid. Kijk mij nou. Ja. Wil ik dit eigenlijk wel maken? Mm-hmm. Omdraaien naar, we zitten hier nu met elkaar te praten en shit te maken waarin mensen hopelijk naar luisteren en wat aan hebben. Mm-hmm. Ik heb het wel een beetje opnieuw moeten uitvinden voor mezelf. Ja. Een beetje koers
Maar ik had niet ergens anders willen zijn. Nee. Maar ik snap wat je bedoelt. Het moet niet. Als dit je motor is, dan is het een hele nare plek om te zijn. Deel met je vrienden. Dat is uiteindelijk gewoon... Dat heeft mij verdieping in vriendschappen gebracht. Dat ik dacht vaak... Nou ja, ik laat niet al mijn shit zien. Iedereen heeft shit, dus waarom zou ik jou ermee lastigvallen? Ja. Maar juist door dat te doen... Creëer je een band met iemand. Of kom je veel meer tot elkaar. Omdat anders heb je... Als je alleen maar picture perfect plaatje laat zien... Alleen maar het feestende plaatje... Dat is super lachen, maar je komt uiteindelijk niet verder. Te delen wat er ook niet goed gaat... Dat helpt je in het bouwen van vriendschappen. Dat vind ik zo moeilijk. Wat? Nou, ik vind het soms moeilijk om andere mensen lastig te vallen met mijn gezeik. Als ik soms heel kut zit, dan denk ik... Ik ga niet naar bepaalde vrienden toe... Want ik wil eigenlijk gewoon alleen maar gezelligheid brengen. Maar dat is een heel ander hoofdstuk. Nee, helemaal niet. Het is wel interessant. Waarom is dat dan? Nou, omdat ik... Ik heb daar tijdens die coronatijd wel een beetje... Want we hebben elkaar toen ook gesproken... Dat ik echt even niet lekker ging dat ik dat zei. En dan ga ik niet andere mensen bellen. Ik denk toch heel dat ik heel erg pleasend ben in de sfeer. Dus ik voel me wel verantwoordelijk voor dat het dan leuk is. Mm-hmm. En dan denk ik, ja, niemand zit te wachten op narigheid of zo. Dat doe ik liever zelf, weet je wel. Ik kan wel bij vrienden terecht met bullshit. Maar nu herhaal je alleen wat je zegt. Maar je zegt niet waarom het is. Ik denk gewoon dat ik... Dat het pleaserig is. Ja, dat ik gewoon... Dat het perfect moet zijn of zo. Dat ik niet vaak graag de vuile was buiten hang. Ja. Maar dat is wel de ingrediënten voor een goede vriendschap. Hij gaat pas dieper als je dat wel doet. Maar dat vind ik wel moeilijk. Ja. Ik wou zeggen dat... Ik mag niet weer doorvragen. Hè? Jawel, je mag het doorvragen. Dat mag. We gaan helemaal overrood, want ik weet niet meer wat ik anders wilde vragen. Ik denk namelijk dat dit ook te maken heeft met het advies. Dat van die vuile was. Ja. Ik herken namelijk wat je zegt. Ik denk dat heel veel mensen dat hebben. Zo van, ja, waarom zou ik andere mensen lastigvallen met mijn sores? Ja. Iedereen heeft toch... Sores. Je moet volgens mij bij al die dingen denken. Wat zou jij willen dat je beste vriend of vriendin zou doen? Stel, dat is wel waar. Wie is jouw beste vriendin? Ik weet niet wie het is. Maar laten we er Gwendolina noemen. Ja. En stel, jullie zijn beste vrienden, maar jij komt er na een paar jaar achter dat elke keer als het slecht met haar gaat, zij jou negeert. Hoe zou je dat vinden? Dat is kut. Ja. Maar andersom doe jij het wel. Ja, dat moet ik niet meer doen. Ik ben eraan het werken. Dat gaat best goed. Ik hoor nog geen ding, ding, ding nu. Jawel, ik jank iedere avond op de bank bij mijn vrienden. En dan sturen ze me ook op een gegeven moment weg. Nee, dat is niet waar. Nee, dit past er wel een beetje bij, mijn advies. Mm-hmm. Heel veel mensen denken, ik heb een hoop mensen om me heen. Dat hoort dan een vriendengroep in één keer te zijn. Of dat hoort te passen. Maar je moet er zelf ook heel veel energie in stoppen. Het is niet zo dat vriendschap komt aanwaaien. Ze heeft een hele hoop random, grote, leuke, gezellige vrienden om zich heen. Maar... Ga eens net wat dieper met iemand. En net als een plant eigenlijk. Die moet je water geven. Als je water geeft, gaat die groeien. Steek wat meer energie in die vriendschappen. En geef het de tijd. Want het is niet iets wat over één nacht ijs gaat. We zijn door het advies heen. Ik hoop dat ze er iets aan gehad hebben. Dat denk ik wel. Maar we hebben wel jou een beetje beter leren kennen. Ja. Ik heb er wel weer dingen aan overgehouden. Echt? Ja. Wat dat dan? Is toch... Nou... Hoe, nou, dat is, misschien is dat ook nog wel voor die... dat laatste is ook nog wel een advies. Dat je een keer met een opdracht een avond ingaat. Spannend. De, ja. Voor welke vraag is dit? Nee, als je naar de kroeg gaat. Mm-hmm. Straks mag het weer. Dan kan je dus gewoon je standaard riedeltje doen. Hè, van nou, we gaan feesten. Maar je zou ook eens kunnen voornemen. En dan ga ik vanavond in ieder geval met die en die... is erachter komen hoe het echt met die persoon gaat. Al is het maar 10 minuten. Mm-hmm. Dat, zo als, ik heb ook een vriendengroep. En als we elkaar zien, zo'n avond kan wel eens voorbij glijden. En dan als ik dan later thuis kom en denk... Hoe gaat nou, waar is iedereen mee bezig? Hoe gaat het nou met zich? Geen idee. Ja. Dus ik probeer dan wel te bedenken... van, nou, ik wil er eigenlijk bij minimaal 2 mensen toch wel achterkomen... hoe is het eigenlijk echt met jullie? Wauw, dat is nice. En dat is nu hier ook gebeurd. Ja. En ook als je in zo'n hele grote groep met vrienden bent... leg dan eens allemaal je telefoon in een soort van doos. Die zijn er, telefoondozen... Of op elkaar. En wie het eerste pakt, moet een rondje betalen. Altijd een lul. Dat vind ik een heel slecht idee. Ja, maar dat is wel wanneer je er wat meer de diepte in gaat. Ja. Want zoveel mensen blijven hangen in gezellig. En je hebt alweer 10 foto's geliked ondertussen. Maar oké, vriendschap hebben we het over gehad. Seks en vriendschap, carrière, alles. Ik vond het heel, heel, heel leuk dat je er was. Ik ook. Yay. En als je luistert, like dan eventjes overal waar je kan. Volg op Spotify.
Spotify. Laat een review achter op Apple Podcast. Doe gewoon alles en dan maak je... Dat moet echt gebeuren, want zo blijft dit allemaal zo'n succes en leven zoals het nu doet. Nou, vooral op Apple Podcast. Toch? Daar kan je reviews achterlaten. Ja. En hoe meer reviews, hoe meer die bovenaan komt. Ja, maar volgens mij weet ik mensen zeggen het altijd, maar dan snap ik nooit waarom het is. Maar het is echt belangrijk. Ja, want bijvoorbeeld bij Apple Podcast, als veel mensen dit leuk vinden, die delen een review en geven een paar sterren, komt die eerder omhoog en krijgen meer mensen de kans om te luisteren. En als ze denken, was echt vet met Art, dan gaan ze misschien de volgende keer ook wel luisteren. En zo bouw ik mijn publiek op. Oké, dus doen. Doen. Ja? Heb jij nog advies nodig? Heb ik nog advies nodig? Ja. Ze zijn er nu allemaal. Nee, ik ben wel even voldaan, denk ik. Ja? Ik zit vol. Ja, ik heb wel dan. Ik zit nu wel vol na een uur lullen. Zo, ik ook. Ik kijk bijna schil. Ja. Dag allemaal. Doeg. Verkeerde muziekje. Ik zweer het.